Ik kan het zien op de botten en ik zie hier al, de hond heeft wat kiezen verloren. Op de toonzeil in het museum is voor één keer het glas om de hoen in voorthellen, om mettingen te doen en voortdaags al meer te weten te komen. Het is een volwassen hond. Hij heeft niet zoveel pathologieën, geen... Slijtages en zo? Een beetje, maar niet in de lichaam. Zo, ik zou zeggen 3-4 jaar oud of zo. Mogelijk had de gebiedsinfectie de deelsoorzaak geweest. Maar alle gegevens willen ze een indruk krijgen van wat voor soort hond het weer en hokker rol hij speelt bij de mensen. Hij is wel bewust begraven, dat weten we ook van deze hond, in de terp. Dus als we daar meer aanwijzingen over kunnen krijgen, dat zou natuurlijk alleen maar heel erg mooi zijn. Nou, we hebben nu de vitrine gelift, zodat er goed onderzoek verricht kan worden. Daardoor ziet hij nu sinds een tijdje weer de frisse lucht, zeg maar, van het Frisse lucht van het museum. Ja, inderdaad. Uiteindelijk willen ze een 3D-constructie maken kennen. Het zou natuurlijk ook heel erg leuk zijn als er een soort van lookalike-wedstrijd komt. Dat mensen kunnen kijken of hun hond misschien wel op deze hond lijkt. Nou ja, dat is mijn droom in ieder geval. Dus ik hoop dat dat ook doorgaat. Als de terpenhoen in de middeleeuwen leven, of zelfs in de Romeinse tijd, dat weten we over een paar weken.